een bron in Dokkum, een flat in Ljouwert of een zwaarboerderij in Foutgem. Het weer de laatste weken vaak een groot alarm voor de Friese brandwacht. Er winnen in een relatief korte tijd een soort bron. En dan hebben we het nog net over alle acties die een brandweer echt nog doet. Boeten bron blussen. En ja, dat in een periode dat er toch minder manschappen binnen. In verband met vakantie. Bij u is Gerrit van Assen. Hij is ploegleider en officier van dienst in Dokkum. Goedemiddag en welkom Gerrit. Ja, goedemiddag. Ja, de oude tijd is er best wel een soort van je vregen. Lukt dat dan alle jaar van je in zo'n zomerperiode met alle acties en ik neem een aantal bronnen, maar je hebt toch meer dan alleen een brandjeblus om het samen te zeggen. Hoe is dat gang daar rond de zomer? Nou, het was inderdaad een drukke zomer en daar had zich van alles afspelen. Een aantal grote branden. En vooral in de laatste 3 weken van de vakantie is het goed druk. Dat lassen wij op door mijn een netwerkorganisatie zat de brandweer inrichten is te werken. We vallen elkaar er al hier mooi aan. Vanuit de dorpen en vanuit de steden waar een brandwacht zit. Ja, want je zorgt altijd in de media vaak van als er een brandweer had, is verschillende gradaties haast erin. Nou, dan is juist daarbij van de brandweer uit Damwoord, de brandweer uit Drachten, de brandweer uit Ljouwert. Die komen er al hierbij. Dat is dan het netwerkverhaal waar je het door hebt? Ja, dat is het netwerk waar ik het door heb. We hadden kwanters hulp nodig. En als er een grote bron is, dat kan één brandweerauto kan dat net aan. Dus dan worden er oren posten weer erbij allermeer. We hebben ook heel veel wetter nodig dan. Dus er werkt posten allermeer die groot wettertransport regelen kan. En dat wordt steeds maar coördineerd door een officier van dienst. En dan wordt het dan nog groter, dan komt er nog een hoofdofficier van dienst. Dat is steeds maar het netwerkje waar wij mee werken. Ja, want afhankelijk van waar je voor op werkt, en dan hoor ik beneden bij een bron, want ik denk dat de meeste mensen ook over het spreekt, van als die beneden een bron beginnen, hoe wordt dat dan inschat van, dit redden we, maar deze ploeg, want die heeft zelfs een soort ondergrens van manschappen die sowieso bij elke bron uitdruk mij moeten denken, ja. We hebben een minimale bezetting op een brandweerauto van 6 mensen. Dat is een bevelvoerder, een chauffeur en 4 manschappen. Dat redden we net altijd op. Zeker in de vakantieperiode net. En dan kunnen wij uitdrukken met een zogenoemde flex TS. En daar zit minimaal 4 mensen op. Dat is eigenlijk de minimaal west mij uitdrukken kist na een incident. Ja. Dat jou eigenlijk voortdurend stroom een alarmcentrale van we rukken uit met 4 mensen. En dan schaalt de alarmcentrale op. Zodat er meerdere brandweerauto's naar het plaats incident gaan. Ja, want op dat moment wordt dus echt al vast eigenlijk bepaald van hoeveel mensen is het binnen nodig en hoe groot is zo'n bron of wordt zo'n bron? Of heeft het een meisje met de plek waar het een bron is? Ja, dat had een meisje met de plek waar de bron is. Dat had een meisje met de informatie die binnenkomt bij de alarmcentrale. En daar zit centralisten en die maakt op basis van de informatie die ze krijgen een inschatting van dit koe ze uit de hoorn rennen. We moeten voortdurend opschalen naar een middelbron of naar een grote bron. Ja. En heeft u daar dan ook een rol in als officier van dienst of hoe moet ik dat zien? Mijn rol als officier van dienst begint eigenlijk bij een middelbron. Dan word ik mij alarmeerd. En dan ga ik in oorlog met de bevelvoerders die al te plak zijn. Wat hun inschatting is van de situatie. En als zij zeggen van nou we redden je mij. Dan doen het met de beschikbare mensen die er zijn. Ja. Maar als ze zeggen van nou ik weet het net. Ja, dan gaan we eigenlijk wel opschalen naar groter. Ja, nou is het oude jaren, het is al een aantal jaren, ik weet niet meer precies hoe lang, maar het is toch vast een soort werkdeling west van de brandweer. En daar zijn risicogebieden aanwezig. En dat hier de meisje maar misschien min of meer voor een soort efficiëntieslag. Is dat de organisatie daar toch weer beter worden? Of hoe mag ik het zien? De organisatie is wel beter worden. Het is, we hebben de verschillende specialismen hebben we steeds maar een beetje een herverdeling doen. Zodat we meer rekening kunnen dat die specialismen er komen. Het kan net zo wezen dat in je post en dukers levert en groot watertransport levert en meetploegen levert en gewoon zo maar terug. Er komt een einde aan. Een gemiddelde post die had steeds maar 16 mensen op een post te zitten. Ja, dat is ook wel waar je het aan mee doen moet. Ja.
is er een brandweerauto voort, ja, dan ben er vaak 8 of 10 mensen op een paard. Ja, dan is er net zo vol meer roer om een specialisme te bemannen. Dus vandaar is er een herverdeling geweest. Ja, en dat wordt dan verdeeld, want ja, van de week hier in Wijdreven in Dokkum, wie in Verliezen, werden al die diensten aanwezig op één plek. En dat is nu beschikbaar van een grotere regio, zei ze dan. Ja, klopt. Hey, nou, ja, jij vaak, want ja, je werkt eigenlijk alleen maar vrijwilligers, van dat er een gebrek aan is. Hoe is dat bij je? Nou ja, een gebrek eraan is er net, maar het is wel heel lastig om vrijwilligers te werven. Wij zitten momenteel in Dokkum zitten we hartstikke goed. Ja, we hebben een wervingscampagne gehouden begin van dit jaar. Dat was heel succesvol en wij hebben 10 naar je mensen in dienst nemen kennen. Oké. Daar kunnen we eigenlijk nog net gebruik van maken. Dat is wel jammer, want ze maakt nog 2 jaar in opleiding. Maar als dat dan klaar is, dan hebben wij onze post wel weer mooi op sterkte. Ja, dus dat is eigenlijk wel goed regelen. Dat is goed geregeld, ja. Nou, die campagne, ja, ik heb wat jong zelf, want het is je breed uit midden in de regio, in het vaar hier. Nou hier ik volgens mij het beeld er bij van dat je hem echt wel vrouwen zocht. Is dat echt slaag of net? Want ja, je zag ik wel. Je hebt ook een aantal vrouwen in je team volgens mij, maar ja. Hem daar speciaal op werft of hoe kids ook? Ja, we hadden wel wat de nijdrukker op lijn. Want wij willen het liefst echt wel wat vooral je bent geleden ha. Dat is net helemaal slagen. We hebben wel 1 vrouw aannemen kennen. Ja, we gingen liever een stuk of 4 van, maar dat is net lukt. Er zit toch nog ergens een iets denkje, dat het brandwacht is toch wel een mannending. Dat is de gedachte, maar dat ken ik prima van vrouwen. Ja, want ik denk dat het team op zich wel completer maakt natuurlijk. Ik mij, nou ja, je hebt soms verhalen, zo dat was in de media. Je maakt je best een soort dingen, maar je bent net alleen de bron, maar je bent ook bij slimme ongelukken. Nou ja, dus hij is correct. We hebben een doekploeg. Nou, dat zijn dan dingen, ja, best een soort emoties ik verspillen van teamleden van de brandweer, denk ik. Dat klopt. Vooral bij de club die jou wat aan horen dynamiek. Ja. En ja, ik ben daar een groot voorstander van. En dan komt ook de mannenwereld een beetje uit de taboe. Zoals de brandwacht jongen wordt. Ja. Nou ja, zo. Nou ja, dat jouwt een goede balans en een betere harmonie, zei het eigenlijk. En dat levert van je ook wel wat op. Ja, klopt. Ja. Hey, nou ja, Gerrit, ja, we zitten een beetje weer aan het einde van de tijd. Dus ik wil je bedanken van die taaljachting. En ja, wees je die nog een goed weekend. Ja, dank u wel. Graag niet.